Maar de zinnen erbij wie het wel aardig waar. Maar er weer niks buien, maar soms weer te sneeuw. En de komende dagen, de temperaturen gaan omheeg, maar takemieke wordt het kouder. Joen en vannacht nog altijd een kans op een aantal buien met sneeuw, winterse buien steeds maar. Ik flinke opklarings en daar toch een temperatuur tussen de 0 en de plus rijden. En dat betekent een waarschuwing van de kans op glijdens. Dat zal van plak tot plak verschillend wezen, maar we moeten er wel rekening mee houden. Ja, en dat is meneer Petit, ik zei. En verder is de wind vannacht uit het noorden en het noordwesten waai. In het kust- en watergebied matig en vrij krachtig. En dan morgen, in de betierde maandtijd nog een temperatuur om en nabij het vriespunt. Kans op glijdens, maar verder een meest of hier en daar bewolkte dag. In de middag vanuit het westen waai het ruimwetter en de temperaturen 5 of 6 graden. En dan de wind, die wordt weer sterk, matig en krachtig. Komt uit west-zuidwest, in het kust- en watergebied Hut, krijgt 6 zon en dan is het weer uitwaaien. Ja, in de jontijd in de nacht droege perioden, maar ik wil nog eens even rein. En dan op naar het vooruitzicht. Manje, een aantal buien, de zinnen erbij, temperatuur 8 of 9 graden, een hege temperatuur, maar ik een stormige wind uit het westen en zuidwesten waai. Dan komt Tiesje, maar een aantal winterse buien, hoe daar 5 graden, nog wel die stormige wind. En waanje volgt het maar rein en weer te sneeuw, hoe daar 4 of 5 graden, in de nacht 0 of misschien al wel -1. En dan wordt het kouder en ik denk dat het waanje nog kouder wordt, maar in de nachten frost en kans op sneeuw. We moeten manje, maar weer even in het waarsje.